Vandaag bezoeken wij een Belgisch fabrikant van garageuitrusting, gespecialiseerd in het monteren en demonteren van banden. Over de jaren heen is de bandenindustrie enorm geëvolueerd. Laten we bekijken hoe ze momenteel te werk gaan. DQ & Duquesne is een familiebedrijf, gesticht in 1925 en werkzaam in de autowereld. Wij produceren bandenwisselaars en ergonomische montagelijnen om de velg van de band te halen. Al onze producten worden 100% in België ontworpen en geproduceerd. De klanten van DQ & Duquesne zijn de bandencentrales, de garages, de carrosseriebedrijven en de wereld van de autosport. Wij produceren low-tech, maar high-performance machines. Dit wil zeggen dat ze eenvoudig, betrouwbaar, duurzaam en onderhoudsvriendelijk zijn. Sinds enkele jaren bieden wij ook refurbished machines aan, of gereviseerde machines, om aan alle budgetten te voldoen. Hierbij denken we ook aan het milieu. Wij zijn ook actief in de autosportwereld, waar we bijvoorbeeld voor de Formule 1 of de WRC-competitie specifiek maatwerk leveren. Onze website is meer dan een commercieel tool. Je kan daar bijvoorbeeld je montageketen op simuleren, als ook alle informatie terugvinden om je machine te onderhouden. Op onze nieuwe locatie hier in Contig zijn we van plan ons productgamma verder uit te breiden, als ook ons team te versterken.